We staan hier op Castle of Love, op L'Amour Stage. Ja. Was er veel liefde van het publiek? Ja, in het begin was het nog heel rustig, want we zitten natuurlijk nog een beetje aan het begin van het festival. Maar gaandeweg liep het lekker vol en begon iedereen lekker te dansen. En toen kwam er wel veel L'Amour vanuit het publiek richting mijn kant op, zeker. Nu, ja, natuurlijk voor alle luisteraars, Technotrance, van waar komt de naam? Ja, dat is al heel lang geleden, eigenlijk al uit begin jaren 90, dat ik begon met te draaien. En ik vond die technoplaten van die tijd vond ik helemaal geweldig. En ik denk, ja, dat is gewoon mijn naam. En ik gebruik hem nog altijd. Maar natuurlijk, de technoplaten van toen die waren inderdaad zo schitterend. Die zijn ze nog steeds trouwens. Ja, precies. En je draaide ze ook wel een paar of twee keer. Ja, van die hele mooie oude. Ja, zeker. Ja. Ja, je merkt natuurlijk wel direct feedback van het publiek. Ze zijn direct actief bezig. Ja. Dus, ja, zeker. Ja, ja. En wat vind je nu van de organisatie van Castle of Love? Ja, verder prima in orde. Zeker, ja hoor. Ja. Is het jouw eerste keer? Nee, de vierde. Vierde keer, ja. Ja. En je bent intussen al een habitué dan? Hoe bedoel je dat? Je bent het al gewoon, je bent het al... Ja, ik wou zeggen, want ik kom hier niet uit de buurt, dus... Nu, maar zijn er nog podia in, misschien in Nederland, in België, over gans de wereld waar je nog graag wilt spelen? Ja, ik heb al heel veel plekken gezien, dus ik heb niet zo heel veel meer op mijn lijstje staan als ik heel eerlijk ben. Dus, wat was het allereerste singeltje dat je ooit gekocht hebt? Dat was Candy Dulver en Dave A. Stewart. Lily was hier. Dat gaat al een tijdje terug. Dat was in 1989, november. Kijk eens aan. Ja. En wat ga jij vandaag nog doen? Ga je nog een feestje bouwen? Ja, dat zeker wel. Ja. En blijf je het hele weekend? Of, Nee. Ik heb morgen weer andere verplichtingen helaas. Dus het is alleen vandaag, dus moeten we vandaag maar dubbel genieten. Hè? Dat is een feit. En het is ook heel mooi weer uiteraard. Ja, daarom. Super weer, ja. Elk jaar hebben ze mazzel met weer. Vorig jaar was het een beetje warm, maar dit jaar is het weer goed. Maar er is natuurlijk al heel veel volk en ik denk ook dat het gaat blijven toekomen. Ja, dus de fans die gaan het alleszins appreciëren. Ja, ik denk dat het een topdag wordt. Zeker weten. Dankjewel voor jouw tijd en we zien elkaar misschien straks nog terug ergens op de banen. Prima, veel succes nog. Dankjewel. Oké, tot ziens.